Welkom in Marta's atelier op deze eerste keer samen tekenen. Vandaag tekenen we dit beeld hier. Het is een borstbeeld van Karel van de Woestijnen en het werd in eerste instantie in 1909 door de Lathemse beeldhouwer Karel de Kok in gips ontworpen. En in 2004 werd daar een replica in brons van gegoten, ter gelegenheid van een eerste editie van de Karel van de Woestijnenprijs voor Poëzie. Het staat in Lathem en ik heb het steeds een fantastisch beeld gevonden, mede door de tekst die onder het beeld staat gebeiteld. En de tekst gaat als volgt: wie heeft de koude kroon gebroken, die zwaar mijn dubbend denken omsloot. Wie was nu die Karel van de Woestijnen? Wel, dat was een schrijver die geboren werd in Gent op 10 maart 1878 en hij is overleden op 24 augustus 1929 in Zwijnaarden. Dat is een dorpje niet ver van Gent. Zijn broer, dat was Gustaaf van de Woestijnen, geboren in 1881, gestorven in Ukkel 21 april 1947 en dit was een Belgisch kunstschilder. Hij had 2 kinderen, Maxime van de Woestijnen, die eveneens schilder was, en hij had nog een zoon, David van de Woestijnen, die componist was. Dus een heel interessante artistieke familie. Wat vind ik nu zo interessant om te tekenen? Wel, dat is de houding van het beeld, dus de schuine houding van het hoofd. Het haar, die fantastisch mooi geboetseerd is, en ook de handen. Dat vind ik zeer mooi gedaan. Dus we gaan dit proberen op papier te zetten. Moest je ooit in Sint Maartens Lathem zijn, dan kan je daar het beeld in levende lijve gaan zien en natuurlijk tekenen. Wat heb je nodig om te kunnen tekenen? Wel, in eerste instantie natuurlijk een blad papier. Dit is hier gewoon simpel tekenpapier. Maar je kan ook printpapier gebruiken. Je kan eventueel, als je een krant hebt, dan kan je op krantpapier gaan tekenen, eender wat. Wat heb je dan nog nodig? Dat zijn potloden natuurlijk. Ik heb hier een doosje met een range van B naar 8B. Dus er zitten 2B, 3B, 4B, 6B en 8B in. De B is waarschijnlijk op reis, dus die is eventjes niet thuis. En dan heb je ook nog een gom nodig. Dit is een kneedgom, want ik ben heel erg fan van een kneedgom. Ik heb eigenlijk geen andere gommen dan dit. En dan heb je natuurlijk nog een referentiefoto nodig. Deze foto nam ik een paar weken geleden van dit beeld. En ik heb het vergroot. Dus ik heb het hoofd apart uitgeprint. En dan heb ik ook de handen apart uitgeprint. Je kan nu... Ik neem eerst hier een potlood uit, mijn 2B. En je kan daar
in het midden van de foto, dus 20 ongeveer. Dus 10 is het midden. Dan ga je ook het midden nemen van de hoogte. Dit is ongeveer 22. Dus dit is 11. En hier heb je ook 11. En dan ga je deze punten gaan verbinden. En natuurlijk ook dit hier. Ziezo. Ja. En nu heb je een verdeling in je blad. Dus heel sumier. En wat ik nu ga doen, is diezelfde verdeling overnemen hier op mijn blad. Nu, als je die lijnen zelf zet, zet ze niet zo sterk zoals ik hier heb gedaan. Dus zet ze heel licht. Het is alleen maar opdat de camera dit zou oppikken. Want als ik die lijnen heel licht zet, dan ga je daar niet zoveel van zien. Je kan natuurlijk ook uit de losse pols gaan tekenen. Maar om het jullie wat makkelijker te maken, heb ik dus deze simpele verdeling geplaatst op de foto en op het blad. Wat ik eerst normaal gezien doe, dat is hier de schuinte gaan bepalen. En dit loopt ongeveer op die manier. En dan zitten hier ongeveer die ogen. Dus ik kan telkens gaan refereren aan deze twee lijnen. Dus deze horizontale en deze verticale. Wanneer het jou te moeilijk wordt, dan kan je gewoon gaan kijken van dit punt naar dit punt en dit gaan meten. Dus dan weet je ongeveer dat deze linkerzijde van het hoofd hier komt. In eerste instantie kan je een rechte lijn plaatsen. Dus je kijkt niet naar alle uitstulpingen wat je hier ziet. Dan kan je eventueel dit hier gaan opmeten. En dan komt deze lijn naar hier. Op die manier. En dan heb je het haar. Maar zoals ik zeg, je hoeft echt niet te gaan meten. Je kan ook gewoon het pure zien gaan toepassen. En terwijl je kijkt, kijk je ook naar de schuinte, dus de richting van deze lijn, tot waar ze komt hier ten opzichte van deze verticale.
Dus dat is een enorm grote hulp natuurlijk. Dan kan ik hier dit oog. Dus ik kijk altijd naar lijnen en richtingen van die lijn. Dan kan ik eventueel aanzien tot waar dit punt hier komt. Dan heb je dit. Dat is hier een stukje van het haar. Dan heb je deze beweging van de snor. Dit vind ik altijd het moeilijkste van een tekening. Dus het begin, dus alle plaatsingen op het blad. Eens je dat hebt, dan wordt het echt fun. Om te gaan zoeken naar vorm, naar licht, naar schaduw. Dus je ziet dat dit stukje zo gaat. Dus je kijkt gewoon naar richting. Probeer niet te benoemen wat je aan het tekenen bent. Want als je benoemt wat je aan het tekenen bent, dan is je linker hersenhelft dominant. En dat willen we absoluut niet. We willen de rechter hersenhelft aan het werk zetten. Wat ik dus hier niet kan doen, aangezien ik uitleg geef terwijl ik aan het tekenen ben. Liefst van al zou ik zwijgen, maar dat kan ik helaas nu niet. Aangezien ik jullie wil begeleiden. In het tekenproces. Maar als ik teken, dan probeer ik echt mijn tetter of mijn getetter in het hoofd echt wel te gaan stilzetten of stilleggen. Dus tekenen en praten, dat gaat niet goed samen. Dus wat heb ik hier gedaan? Ik kijk gewoon naar die richting. Die komt naar hier. Je kan hier gewoon een rechte lijn plaatsen als je wil. Hier heb je een buiging in de lijn en dan gaat ze weer naar links toe. Oké, dit hebben we al. Dan ga ik hier nog eens kijken naar de contour. Wat je ook kan doen, dat is eerst tekenen en dan gaan zien van, ben ik hier wel juist of niet juist. Dus ik zit hier een klein beetje te ver. Dus ik neem dat opnieuw weg. Oké. Ik heb ooit gelezen, maar ik weet nu niet meer wie dat juist heeft gezegd. Teken eerst, gebruik eerst je ogen
En ga dan meten. En ik denk wel dat dat ergens juist is. Want als je begint meten en nog eens meten, dan kom je wel dikwijls bedrogen uit. Meten is niet alles. Het is vooral zien. Het is echt vooral zien. En als je leert tekenen, dan leer je eigenlijk niet tekenen, maar je leert zien. Zien wat er is die voor je staat. Wij denken dat we heel veel zien, maar eigenlijk zien we niet veel. En als je tekent, dan leer je niet tekenen, maar zien. Hoe raar het ook klinkt. En ik hoop echt dat je dit hier ook eens tekent. Hoe meer je tekent, hoe meer je ziet. Het is natuurlijk ook een beeld. Het is waarschijnlijk ook niet volledig anatomisch correct. Maar zoals ik eerder zei, ik vond het altijd een zeer mooi beeld. Dus ik zie, dus hier heb je die snor. Als ik die lijn hier doortrek, dan kom ik ongeveer hieruit. Ik kan hier ook gaan zien naar de lege ruimte, of de negatieve ruimte. Dus nu probeer ik eerst alle lijnen wat ik zie op papier te zetten. Als ik alleen teken, dan ga ik nogal heel vlug gaan kijken naar de verhouding van licht en schaduw. Dus ik blijf niet heel lang hangen in een lijntekening. Dus ik ga heel vlug naar een driedimensioneel iets. En dit door heel vlug te gaan, of heel vlug schaduw te gaan opbrengen. Dus je hebt dit hier. En dan krijg je deze beweging. En dit komt tot hier. En dan gaat dit naar beneden toe. Het is wel prachtig om te zien hoe het geboetseerd is.
Je ziet echt iets heel goed wanneer je het tekent. Dus nu kan ik nog altijd gaan corrigeren natuurlijk. Wat ik zie dat ik heb ergens gemist in het tekenproces. Probeer niet te streng te zijn voor jezelf. Laat het echt wel fun zijn. We maken hier geen tekeningen die ooit in een museum moeten hangen. Dat is niet de bedoeling hier. Potlood kan je altijd uitvegen. Dus als je ziet, oh, ik heb een fout gemaakt, dan neem je gewoon je gom. Je veegt het uit en je begint opnieuw. Ofwel teken je er gewoon over. Het is echt leren, plezier hebben in het tekenen. Dat is uiteindelijk het allerbelangrijkste, vind ik. En wanneer je het kan loslaten, of je resultaat kan loslaten, dan gaat het echt wel beter. Als je heel gespannen zit te tekenen, dan gaat het dikwijls niet zo goed. Dus laat het gewoon tekenen. Laat het tekenen in jezelf. Zie zo. En nu kan ik beginnen kijken naar licht en donker. En wat vind ik het beste van doen? Dat is kijken naar mijn donkerste delen. En dan kan je gewoon op die manier gaan schaduwen. Dus je kan eerst je tekening vervolmaken. Wanneer ze op papier staat, dan volg je me weer in het schaduwen van dit hoofd.
Dus als ik grote stukken moet arceren, dan neem ik de potlood tamelijk ver. En als je dit hier wil bewaren, dan kan je hier een papiertje gaan leggen op je tekening, zodanig dat je niet zit te wrijven in je tekening. Dus als ik hier nu dit stukje ga gaan arceren, dat is een beetje een detail, dan ga ik wel mijn potlood dichter bij het lood gaan houden. Ik gebruik hier kruisarcering. Je kunt het natuurlijk zo realistisch maken als je wil. Hoe meer verschillen in tonaliteit je hebt in een tekening, hoe realistischer
hoe minder, hoe schetsmatiger. Dus wil je daar gewoon een schets van maken, dan hoef je niet zoveel verschil in tonaliteit te hebben. Dat is hoe het werkt. Het is wel een heel leuke bos haar. Dat was waarschijnlijk krulhaar dat die man had. Ik weet niet of er mensen zijn onder jullie die ook boetseren of beelden maken. Dat is ook iets heel apart natuurlijk. Maar over het algemeen kunnen beeldhouwers heel goed tekenen. Dat hebben ze mij toch altijd wijs gemaakt. Dus heb je iets te donker geschaduwd, dan kan je het altijd terug wegnemen met een kneedgom of gom. Wat je ook hebt aan gom. Ik werk zeer graag met een kneedgom. Maar ik zie soms ook tekenaars die verschillende soorten gommen gebruiken, al naar gelang. Dat doe ik persoonlijk niet. Dus zie je waarom je die lijnen heel zacht moest zetten. Dan krijg je er niet gemakkelijk meer uit. Maar ik heb gemerkt, als je hele zachte lijnen zet, dat de camera het gewoon niet oppikt. Dus als je meetekent, dan kan je in de video altijd stopzetten. En als je dan een stukje getekend hebt, dan kan je opnieuw aansluiten. Ik ben iemand die nogal heel vlug tekent. Dat is nu eenmaal mijn ritme, daar kan ik niet echt iets aan doen. Ik weet nog goed, toen
toen ik in de academie zat, dat ik heel veel schilderijen afwerkte, terwijl de anderen nog aan hun eerste exemplaar bezig waren, maar daar kon ik echt niks aan doen. Ben je een trage tekenaar, dan is dat zo. Honoreer je eigen manier van werken. Ik heb altijd bewondering voor mensen die zo heel traag en heel gefocust zitten tekenen. Ik zit ook wel gefocust te tekenen, maar dan ietsje vlugger. Maar je ziet, eens je de lijntekening hebt op je papier, dan is dat echt wel tof om het op die manier te gaan uitwerken. En ben je het even moe, stop dan gewoon. Ga een koffietje gaan drinken of een theetje. En als je terugkomt, dan zal je tekening hier nog altijd liggen en kan je gewoon weer opnemen natuurlijk. Er komt heel weinig techniek bij kijken bij tekenen. Het is niet zoals bij schilderen. Dus ik kijk nu nog altijd naar die lijnen wanneer ik aan het schaduwen ben. Of ik moet corrigeren. Ja, dan nee. Dus ik blijf wel zien, hè. Dus, dus ik zie dat ik hier een stukje te ver ben, dus ik ga dat gaan verbeteren. Ik probeer zo accuraat mogelijk te tekenen. Maar ik wil ook geen slaaf zijn
dat het echt wel bijna fotografisch moet zijn. Dat is wel niet de bedoeling van wat ik hier nu aan het doen ben. Dus ik heb de foto ook in het gedeelte community geplaatst, opdat je zou kunnen meetekenen. Zou ik wel tof vinden van te horen. Het spijtige aan de huidige tijd is dat iedereen in zijn eigen ateliertje zit te tekenen en te schilderen. Als ik de geschiedenis mag geloven, dan kwamen vroeger schilders, tekenaars, beeldhouwers heel vaak tezamen. En dan kon het zijn dat ze een ruzie maakten, maar dat kwam er dan natuurlijk ook bij. Maar nu zitten we natuurlijk in deze moderne tijd allemaal alleen in ons ateliertje. En dan moeten we het zo oplossen dat we online wat contact leggen met elkaar. Wat wel spijtig is. Maar het zijn moderne tijden, denk ik. Dus hier is er iets, een stukje van zijn hand. Het feit dat ik het in 2 heb gezet is, anders duurt het hier te lang op YouTube. Ik heb eigenlijk wel zin om opnieuw wat les te gaan geven dan fysiek. Ik vind het altijd zo tof om de vooruitgang te zien van mensen die beginnen met tekenen. Het is soms echt spectaculair. En dat is echt heel, heel mooi om dat te zien.
Dus ik teken dit nu helemaal met een 2B. Je kan ook met een iets hardere potlood starten. En wanneer je dan begint te schaduwen, kan je overschakelen naar zachter. Omdat hoe zachter je potlood, hoe zwarter of hoe donkerder. Wat ik ook niet doe nu, is mijn blad omdraaien. Dat doe ik wel als ik alleen teken. Dus jullie tekenen alleen. Dus als het soms moeilijk wordt om op die manier te gaan schaduwen, draai zeker gewoon je blad om. Want op die manier teken je echt tegen je hand in. Dat is niet de bedoeling. Het is echt wel een heel aangenaam hoofd om te tekenen. Ik weet niet hoe jullie daar tegenover staan. Ik vind het echt wel heel tof om te doen. Dus kijk zeker altijd waar twee vormen tegen elkaar komen. Dus hier zit heel veel licht op, hier zit het donker. Dus ik moet dit hier donkerder maken. Wat ik nu uiteindelijk kan doen, maar je hoeft het echt niet te doen hoor, maar ik zal het eens voortonen. Dat is hier met een doezelaar
Dus een klein beetje de markeringen gaan weghalen. Kan met een doezelaar, kan ook met een stukje papier, keukenpapier. Maar dat hoeft echt niet hoor, als je dat niet graag doet. Doe het dan zeker niet. Maar ik wil het gewoon eens tonen dat het kan. Ik wrijf niet al te hard met deze doezelaar. Nadat ik dit heb gedaan, dan kan ik opnieuw de lichte delen er gaan uithalen. Dus je kan het gewoon hier in een topje knijpen. Dus deze kneedgom is niet alleen een gom, maar het is ook een tekeninstrument natuurlijk. Ik kan er gewoon mee gaan tekenen in je reeds aangebrachte grafiet.
En wat ik nu opnieuw kan doen, dat is er terug wat schaduw bijvoegen. En ik heb hier nu een 8B. En met een 8B, je gaat dit zien, kan ik heel wat donkerder gaan. Dus waar ik denk, daar moet nog wat schaduw bij. Dat kan ik doen met een heel zacht potlood.
Ik heb zojuist een pauze genomen en wanneer ik terugkwam, dan zag ik dat dit stuk hier te breed is. Dat geeft niet, je kan het gewoon gaan corrigeren. Aangezien we geen tekeningen maken voor de eeuwigheid, kunnen we onze fouten herstellen. Dus dan komt dit hier. Dus ik heb hier een klein stukje te veel. Dan kan je dat daar gewoon opnieuw wegnemen. En waarom was het hier niet juist? Dit is omdat de schuinte niet juist is. Dus nu heb ik de schuinte van dit of van deze lijn gecorrigeerd. En dan zit hier ook nog een soort schaduw, denk ik. Op die manier. Dus je kan gewoon altijd gaan corrigeren wat je ook ziet wat niet juist is in je tekening. Ziezo, dit was onze eerste maal samen tekenen. Ik ben benieuwd, heeft het jou aangezet tot tekenen of helemaal niet? Ik weet dat het voor mensen soms moeilijk is om te beginnen met tekenen en vandaar dit idee. Goh, je kan ook gewoon het filmpje aanzetten zodat je mij ziet tekenen en zelf iets helemaal anders tekenen wat je dan graag tekent. Aan jou de keus. En anders, tot in een volgende video. Dag!